De 9e editie van de Loop Leeuwarden is toch het mooie waar geslagen. Goed 5000 deelnemers gingen van start. Wij volgen de hele marathon, die met 600 atleten echt goed bezet weer. Een verslag van Frederik Wijma. De organisatie beleven een topdag. Het is fantastisch erin waar, hè? 16, zonnetje en 18 graden. Nou, beter kennen eigenlijk net. Ja, altijd richting de 4000 hier. Ja, dan is toch al een beetje wat in de problemen. Maar als aparte wettenposten nog maar inrichten, dus dit is perfect. Lekker bewegen. Op wat voor wijze dan ook, voor jong en oud en op alle niveaus. Dit zijn 2 Kenianen, toppers in dit circuit. En dit is Willem de Boer, de Frieske topper. Tegemoet met Raymond van Lunzen. Ze maakt haar op voor de 21 kilometer. En daar zoeken we een oren Frieske kanshafster Emmy Auk Kersbergen. In zelfskip van die Keniaanse Beatrice Sereno. De deelnemers kennen onderwijs Stankburgerbroekmeidje van lekkere frisse sponsen. De Keniaan rent uit. Louis en Dima, die rent alleen nog op kop. En het is Willem de Boer die het volgt. En de Keniaan wint in 1:0:42 en prologeert zijn titel. En 42 seconden officieus. Willem de Boer wordt knap tweede. Willem, hoe presteer je het? 1 uur 12 minuten en 40 seconden. En dat betekent dat hij gewoon 4 keer op rij dezelfde tijd loopt. Ik vriend hier precies dezelfde tijd. En mijn persoonlijke record is 1 seconde sneller. Maar ik heb inderdaad nog 4 keer binnen 3 seconden doen. En dat is nou ja, misschien niet maximaal wat weet je ervan. Maar ik hoop het niet, ja. Ik hoop dat ik het even sneller kan. Maar... Sereno wint bij de vrouwen in 1:16:43. En Emmy Auk Kersbergen wordt knap tweede in 1:19:53. Maar ze voelen het wel pittig. Ja, ik vond het wel dreig. Vooral toch best wel warm, dat ben ik net zo wend nog. En dat houdt wien. Dus ik hoor ze nou net wel wat die lighter in bij je horen, dat die onnoffelijk. Maar dat heb ik ook net. Nee.